Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je de video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. Ik ga het hebben over Oekraïne en Rusland. En dan wil ik het met name hebben over de verliescijfers van Oekraïne. Want daar word ik veel om gevraagd. En ik heb het heel vaak over de verliescijfers van de Russen. En dat is naar mijn idee ook logisch. Rusland is de aanvallende partij. Het is Rusland die hier iets wil. Wat Oekraïne wil is zichzelf verdedigen. Oké, en dat doen ze goed. Dat doen ze heel goed, want het tweede leger van de wereld is niet in staat om Oekraïne te veroveren. Sterker nog, ze hebben bij Kharkiv, bij Kiev, bij Gerson, hebben ze al forse hoeveelheden terrein wat ze eerder hadden veroverd weer terug moeten geven aan Oekraïne. Nou is het wel zo, in het oosten van Oekraïne zien we nu die Russen steeds verder optrekken. En ja, daar is dus wel de Rus ietsje sterker, maar niet zodanig. Je zegt, er is een paniek, er is een probleem. Dus die cijfers, die verliescijfers van Oekraïne, die boeien niet. Oekraïne is in staat zich te verdedigen tegen het tweede leger van de wereld. Zo werd het Russische leger genoemd. Dan boeit het mij niet hoeveel ze verliezen. Het is de vraag, hoeveel verliest Rusland? Kunnen ze dit volhouden? Nou, dat is belangrijk. Dus vandaar dat ik het vaak heb over die Russische cijfers, die Russische verliescijfers. Want ik denk dat dat de doorslag gaat geven. Het feit dat Rusland zometeen niet meer in staat is om die aanvallen die ze iedere dag doen, 60, 70, soms wel 100 aanvallen per dag, dat zijn ze niet in staat om dat vol te houden. We zien al dat de Russen steeds minder granaten afvuren. We zien al dat hun aanvallen steeds kleiner worden met steeds minder voertuigen en tanks. Dus het loopt allemaal wat terug. En ondertussen zien we nu ook dat Oekraïne heel langzaam toch die stukken waar Rusland zaken heeft veroverd, toch weer iets weet af te snoepen. En het evenwicht is er nog niet. De Russen zijn nog steeds ietsje sterker. Maar dat is maar zo'n klein verschil. En ik denk dus dat dat evenwicht gaat verschuiven in de loop van dit jaar. En dat we in 2025 gaan zien dat Oekraïne de bovenhand gaat krijgen. Maar ja, er zijn er wel dingetjes van belang. Dan moet Oekraïne hulp krijgen. Oekraïne heeft dat gewoon nodig. Oekraïne kan het zelf niet. Het kan alleen maar overleven als het hulp krijgt vanuit het Westen. En wat hebben ze dan nodig? Wapens en munitie. Geen soldaten. Die hebben ze wel nodig, maar niet vanuit het Westen. Daar ga ik vanuit. In Oekraïne is het nu zo dat er wat berichten zijn dat ze proberen mensen te ronselen en dergelijke. Ja, ik denk dat dat niet onterecht is. Wie wil er nou vrijwillig naar die oorlog? Wij hadden hier ook een dienstplicht. Niet van, kom er maar in, want dan komen er te weinig. Dat zien we dus ook. En dus het is niet zo, zelfs toen er geen oorlog was, was het niet zo dat je zei van, oh, gelukkig mag ik in de dienst. Nee, dat is niet zo. Dat wil je niet. Als er een oorlog is, wil je het helemaal niet. En dus dat is helemaal heel logisch. Daar wordt nu over gedaan alsof dat dan niet logisch zou zijn. Maar het is toch heel logisch dat mensen niet in het leger willen, zeker niet in een oorlogstijd. Ja, dan moet je dus gedwongen worden als je Oekraïner bent en in dat land leeft. Ja, dan word je daartoe gedwongen. Ik vind wel dat daar een mogelijkheid moet zijn om de dienstplicht te weigeren en dan een alternatief te krijgen. Ik denk dat dat ook slimmer is. Want dan krijg je mensen die wel wat gemotiveerder zijn om iets te doen. En waarom zou je een verpleger aan het front zetten als infanteriesoldaat, terwijl je hem heel goed kan gebruiken, ook wel in de buurt van het front, maar als verpleger. Ja, dat soort dingen, daar moet Oekraïne gewoon heel goed naar kijken, dat ze geen mensen verspillen. En ik denk dat Oekraïne dat over het algemeen goed doet. Nou, ze verliezen. En Zelensky geeft af en toe aan hoeveel ze verliezen. Nou, geloof me maar, die cijfers kloppen niet die Zelensky zegt. Het ligt wel hoger. Maar de verliescijfers van Oekraïne liggen fors lager dan de verliescijfers van de Russen. En het is volledig logisch, puur vanuit het feit dat de aanvaller verliest meer. En vanuit het feit dat de methode waarop Rusland aanvallen doet, is heel verkwistend. En Oekraïne zit in die verdediging, zit dus ja, niet alleen in de verdediging, maar zit dus ook beschermd voor een flink deel. En kan dus zijn aantallen slachtoffers redelijk beperken. Niet volledig, want er gaan ook stukken verloren en dan gaan ook mensen dood. Maar als een Oekraïense tank geraakt wordt,
en zeker de westerse tank, dan gaat zo'n tank misschien wel verloren, maar de bemanning komt er vaak wel uit. Dat is aan de Russische kant niet zo. Dus in die zin is het logisch dat Oekraïne misschien maar 1 op 7, 1 op 5 verliest ten opzichte van Rusland. Dat is volkomen logisch. Nou, dan kunnen we daarover discussiëren, is dat dan zo of is dat dan niet zo? Ja, prima. Daar mag je over discussiëren. Ik vind dat dus een non-issue, omdat het gaat om de aanvaller. Kan die aanvaller dit volhouden? En dat is mijn antwoord daarop. Is dus nee, dat kan Rusland gewoon niet volhouden. Rusland gaat deze oorlog gewoon verliezen. Alleen is de vraag hoe lang dat gaat duren en op welke manier ze dit gaan verliezen. Hoe lang het gaat duren? Ik denk dus 2025 dat de kentering komt, omdat de Oekraïne dan sterker wordt en de Russen terug zal kunnen dringen. En dat zal akelig langzaam gaan, omdat Oekraïne daar heel voorzichtig in is en zo min mogelijk mensen wil verliezen. En dan is de vraag, hoe win je dan? Oekraïne kan alleen maar winnen als Rusland deze oorlog stopt. Dat is de enige manier waarop Oekraïne kan winnen. Rusland moet dat zelf stoppen. En op welke manier gaat Rusland dat doen? Nou, er komt of een opstand, dat zagen we vorig jaar, dat is nu een jaar geleden. Dat Prigozhin met zijn Wagner-groep een opstand deed, die is mislukt. Dat kan dus. Het kan zijn dat Poetin overlijdt en een volgende dictator komt die zegt van nou, wij willen dat toch anders doen. Dat was Poetin zijn schuld. Hoe kunnen we dit eindigen? Rusland kan daar uit elkaar vallen, verschillende staten. Nou, dat lijkt me een van de meest enge dingen die er dan gaat gebeuren. Als dus inderdaad bepaalde staten zich af gaan scheiden. Want dan heb je ook kans dat de kernwapens, net zoals in 1989, dat die kernwapens in verschillende plekken komen. En men weet nu, je moet ze niet afstaan. Die les, die hebben ze nu geleerd. Al die landen binnen Rusland, als dit misgaat met Rusland, die gaan hun kernwapens niet afstaan. Ze zouden wel gek zijn. Want dat zie je nu, dan ben je 30 jaar later ben je de sjaak, want Rusland gaat het dan nog een keer proberen. Behalve als je kernwapens hebt, want dan ben je wel gevaarlijk. Dus zou de Russische staat uit elkaar vallen, ja, dan is het echt wel een probleem, omdat er dan heel veel kleine staten, nieuwe staten, niet stabiele staten ontstaan met kernwapens. Dus dat is een scenario wat we niet willen. Ja goed, en dan zijn er nog andere dingen, dat verkiezingen komen, dat soort zaken. Ja, dat kan ook goed gaan met Rusland op het moment dat een Poetin verdwijnt. Maar de kans dat het misgaat is gewoon helaas groter. Maar alleen Rusland kan deze oorlog daadwerkelijk beëindigen. En daarmee, als de oorlog beëindigd wordt, kan Oekraïne hem winnen. En dat kan dus zijn dat ze alle Russen uit Oekraïne hebben verdreven. En Rusland zegt, wij stoppen deze oorlog. Dan heeft Oekraïne gewonnen. Maar dat komt dan door Rusland. Vond je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Ik wil heel graag naar de 20.000 abonnees. Dan word ik ook zichtbaarder in het algoritme van YouTube. Dus alsjeblieft, abonneer je op dit kanaal. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf in op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!